bro. Jy moet nou focus, my bro. Asseblief. Maar ik geef voor jou, mijn My bro. bro, away. Man, zei niet waar niet, mijn bro. Ik geef voor jou. My bro, ik heb tegen iets van vanochtend af, ik is klaar, man. Kijk hoe donker zit al, my bro. Ik moet nog een... My bro, dit is het enigste huis wat ons nou wil. Als jij die ding mos, hij praat ons nooit. Nooit. Oké. Niks Castle Light voor jou niet. Speel gewoon van mijn Castle Light? Right. Away, say. Straight. Oké. Oké, Dios, gaan we niet hier. Maar moet niet kloppen, moet jij ook niks. Meneer, ik geloof... Oké. Maar bro, ik ga eerst aan. Meneer, klopt. Bro, alsjeblieft, moet me niet... Weet jij, ik is zomaar niet woorden van jou. De klas is een zombie. En bro, als wat die laptops alle goed is. In de TV. Kalm. Oké. Kalm. Nee. Kalm. Meneer, waarin? Volle naam. Lekker. Zeg van jokes. Zij is toen. Koekoekie. Even, kijk, wie bij die is? Vleetje bek. Meneer. Die boeken. Oké, sorry. Zeg die school gegaan nu. Kom, vat je die boeken. Sorry.